allemaal, welkom. Superleuk dat jullie aanwezig zijn bij deze sessie over voorlezen. Mijn naam is Eva van Leeuwen, ik ben taalkundige en ik wil met jullie vandaag een kwartiertje hebben over hoe belangrijk voorlezen is. Maar vooral ook over wat je als ouder allemaal kunt doen om het allerbeste en het allermeeste uit je voorleessessie te halen met je kinderen. Vandaar dat we het ook heel veel gaan hebben over interactief voorlezen. Als ik voorlezen zeg, dan heb ik het dus eigenlijk over voorlezen in alle talen die je machtig bent. Je kunt dus voorlezen en je zou eigenlijk moeten voorlezen in alle talen die jij kent en waar je boekjes over hebt. Ik ben een enorme grote voorstander van voorlezen in je moedertaal. Waarom? Omdat je moedertaal is de taal van je hart, is de taal van je identiteit. En voorlezen, zoals we het vandaag gaan bespreken, vooral het interactief voorlezen, heeft heel veel te maken met je eigen stempel die je erop drukt, je eigen gevoelens die je bespreekt, de emoties, de thema's van het boek. Dus vandaar dat ik heel erg wil benadrukken hoe belangrijk het is om naast bijvoorbeeld het Nederlands ook in het Piemoens of in het Engels of in het Spaans, welke taal je eigen moedertaal is, voor te lezen. Dus ik wil je op het hart drukken om vooral ook boeken aan te schaffen in die taal. Waarom is voorlezen nou zo belangrijk? Nou, natuurlijk gaan we het hebben over dat het heel belangrijk is voor het vergroten van woordenschat, voor het heel veel leren van kennis van de wereld. Maar daarnaast wil ik ook nog als eerste zeggen hoe belangrijk het is om aan leesmotivatie te werken. Heel veel onderzoeken vertellen namelijk hoe belangrijk het is dat kinderen leesmotivatie moeten hebben. Dat ze het leuk moeten vinden om iets te lezen. En als je de recente onderzoeken leest, zie je dat het eigenlijk helemaal niet goed gaat met die leesmotivatie. Niet bij ons in het land, maar ook niet wereldwijd. Heel veel landen in Europa staan onderaan bij leesmotivatie. En juist leesmotivatie is zo belangrijk. Nou, wat heeft voorlezen daar nou van positieve invloed op? Bijvoorbeeld dat je laat zien hoe leuk jij het als ouder vindt om te lezen. En dat je samen gesprekjes kunt hebben over het boek wat je leest. En dat je je bijvoorbeeld samen al kunt verheugen op wat je die avond gaat verder lezen. Dat je overdag al een gesprekje hebt. Jeetje, wat zou er vanavond gaan gebeuren? Weet je, het was zo spannend waar we gisteren ophielden. Dat is eigenlijk een manier waarop je aan leesmotivatie kunt werken met je kinderen. En motivatie is natuurlijk iets wat je vooral kan voordoen, wat je vooral aan hen kan laten zien hoe leuk jij dat vindt. Dus dat is alvast één heel groot voordeel van veel voorlezen. Daarnaast leer je natuurlijk met voorlezen heel veel nieuwe woorden. Hoe zit dat nou? Nou, als ouder praat je natuurlijk best veel met je kind, maar daarbij gebruik je eigenlijk altijd je eigen vocabulaire. Je gebruikt altijd de woorden die het eerst in je hoofd schieten en die je dus het meest gebruikt. Dat blijft natuurlijk beperkt. Bij voorlezen komt je kind in aanraking met al die andere woorden die in de boeken staan. Nou heb ik heel vaak ouders gehad die zeggen, ja, maar als ik dan voorlees en er komen moeilijke woorden, die sla ik dan even over. Of die vertaal ik even naar een makkelijker woord. Dat snap ik dat je dat soms doet, want we hebben niet allemaal eindeloze tijd om alles uit te leggen. Maar toch is dat juist de kracht van voorlezen. Dat je juist die woorden meeneemt in je voorleessessie. En dat je daar samen over praat. Of dat je samen de betekenis probeert te achterhalen. Dus voorlezen is vooral heel belangrijk voor het vergroten van de woordenschat van je kind. Om een paar cijfers te noemen. Kinderen die nooit worden voorgelezen, die hebben als ze naar de kleuterschool gaan, als ze 4 zijn, hebben ze ongeveer 4.500 woorden gehoord. Kinderen die daarentegen 1 of 2 keer per week worden voorgelezen, die hebben als ze naar de kleuterschool gaan al meer dan 63.000 woorden gehoord. Je ziet het enorme verschil daartussen. En kinderen die 3 tot 5 keer per week worden voorgelezen, die hebben maar liefst al 170.000 woorden gehoord. Wil niet zeggen dat ze allemaal kennen, maar ze hebben ze wel een keer gehoord, ze zijn een keer langsgekomen, ze hebben er misschien een keer over gepraat. Dus dat betekent dat als ze naar de school gaan, dat hun woordenschat veel sneller groter zal worden, omdat ze al een idee hebben van woorden. Dat is om te illustreren hoe belangrijk eigenlijk de vergroting van die woordenschat is. Naast al die woorden horen en over al die thema's te lezen, heb je natuurlijk ook het voordeel dat je kennis van de wereld heel erg vergroot door voorlezen. Door voorlezen kun je als ouder met je kind het over allerlei thema's hebben. Zo kun je boeken lezen over emoties of keuzes die mensen of dieren in verhalen maken. Je kunt bijvoorbeeld, ik heb allerlei boekjes klaargelegd. Je kunt bijvoorbeeld informatieve boeken lezen. Je kunt boeken voorlezen. Dit is bijvoorbeeld een boek over je lichaam. Waarin allerlei vragen worden beantwoord over bijvoorbeeld je spijsvertering. Hoe gaat het nou als je wat eet? Maar bijvoorbeeld ook over als je een prik van een mug krijgt. Hoe dat dan precies zit. Ga je wel eens op vakantie? Allemaal van dit soort informatie.
Soms zijn het ook dingen die je zelf niet, die kennis niet heel paraat hebt in je hoofd. Dus dat is sowieso ook leuk. Maar zo zie je dat de kennis van de wereld vergroot kan worden. Een ander informatief boek wat ook heel leuk is om voor te lezen, is bijvoorbeeld een boek over allerlei dieren die je elke dag kunt tegenkomen. Hier staan bijvoorbeeld een egel en een bruine kikker en een bruine rat. Zo worden er allemaal dingen verteld over dieren. Maar je hebt natuurlijk ook printenboeken die je kunt voorlezen aan hele jonge kinderen. Over mama kwijt. Dan kun je natuurlijk samen praten over hoe het is. Als je je mama kwijt zou zijn, wat zou je doen? Hoe zou je gaan zoeken? Dus zo zie je dat je allerlei thema's aan bod kan laten komen door voor te lezen. Dus kennis van de wereld die ze later nodig hebben op school, wordt veel groter. Oudere kinderen kun je bijvoorbeeld boeken voorlezen. Dit is een heel mooi boek, prachtig boek wat gaat over kinderen in de Tweede Wereldoorlog. Dit soort boeken zijn heel geschikt om voor te lezen, omdat het ook thema's zijn waarvan je als ouder misschien soms wel eens denkt, nou, om ze die nou alleen te laten lezen, dan weet je helemaal niet hoe dat speelt bij je kind verder. Als je dat voorleest, kun je daar samen over praten en kun je daar samen voorbeelden over geven. Dus dit zijn hele interessante en hele geschikte boeken om voor te lezen. Dus wat ik zei, de kennis van de wereld wordt daarmee vergroot. Ook wordt je kind uiteindelijk later beter in lezen. Hoe groter de woordenschat is, hoe sneller ze straks woorden zelf zullen herkennen en daar meteen een betekenis aan kunnen koppelen. Later, hoe meer je kind voorgelezen is, zul je zien dat deze kinderen, is uit onderzoek gebleken, dat ze beter zijn in taal op school. Dus zo zie je dat voorlezen, als je begint op jonge leeftijd, een heel krachtig instrument kan zijn. En als ik het over voorlezen heb, heel veel mensen denken dan dat dat bijvoorbeeld stopt als kinderen zelf leren lezen. In groep 5, als ze zelf goed genoeg zijn om te lezen. Maar niets is minder waar. Voorlezen is eigenlijk leuk en belangrijk. Misschien wel tot en met kinderen op de middelbare school zitten. De kracht is, zoek boeken die ze leuk blijven vinden. Zoek boeken die net iets boven hun niveau zijn, zodat je er samen over kan praten. Dus voorlezen is belangrijk in alle talen. Voor leeftijd vanaf, zo klein als ze maar zijn, vanaf de geboorte bijna, totdat ze op de, in ieder geval middelbare school zitten. Nu wil ik het graag met jullie hebben over interactief voorlezen. Want je kunt natuurlijk je voorstellen dat je s'avonds een kwartiertje samen gaat zitten lezen. En dat jij dan voorleest. Maar wat is nou dat interactieve? Wat is nou belangrijk in die interactie? Nou, belangrijk in die interactie is dat je als ouder eigenlijk alvast een beetje begint met het voordoen en het samen doen van een paar belangrijke leesstrategieën. Leesstrategieën zijn eigenlijk de strategieën die jouw kind nodig heeft als ze vanaf zeg maar groep 5 komen op de basisschool en op de middelbare school. In heel veel zaakvakken, zoals aardrijkskunde, geschiedenis, biologie, is begrijpend lezen een enorm belangrijke component. En in die vakken moet je heel vaak je leesstrategieën toepassen. Dus wat is er nou beter om alvast te beginnen zelf als ouder met die leesstrategieën? Nou, wat doe je nou eigenlijk? Wat zijn die belangrijke leesstrategieën? Ik heb er 4 voor jullie op een rijtje gezet. Dat zijn eigenlijk de 4 belangrijkste die je als ouder altijd kunt doen. Er zijn er veel meer. Dat zijn strategieën die vooral op school in begrijpend leesteksten zullen voorkomen. Wat heel belangrijk is dat je begint met voorkennis te koppelen aan het boek wat je gaat lezen. Voorkennis, daar bedoel ik eigenlijk alles mee wat je kind al kan weten over een bepaald onderwerp. Als voorkennis kan ik als voorbeeld geven wat ik net al een beetje zei. We gaan lezen over mama is kwijt. Dit is een voorbeeld van hele kleine kinderen. Mama is kwijt. Wat zou jij doen als je mama kwijt bent? Eens even kijken, over wie zou dit boekje gaan? Over dit uiltje, zou hij zijn mama kwijt zijn? Dat is eigenlijk voorkennis koppelen aan wat je straks zal gaan lezen. Junie en Gerald op vakantie. Voorkennis begint al bij de cover van je boek. Zodra je voordat je gaat lezen, ga je eigenlijk al samen een beetje proberen te voorspellen. Waar zou het over gaan? Je probeert samen al na te denken. Wat voor avonturen kan je beleven als je op vakantie gaat? Het oproepen van voorkennis is heel belangrijk om te begrijpen waar het later over gaat. Verder is het als tweede strategie heel belangrijk dat je samen jezelf vragen stelt. Dat je tijdens het lezen af en toe tijd maakt om je iets af te vragen. Bijvoorbeeld, waarom gaat de uil zijn moeder zoeken? Waarom gaat hij eerst iemand opzoeken om te vragen waar zijn moeder is? Hoe zou jij dat doen? Dus allemaal vragen als waarom en hoe en welke. Dat soort vragen jezelf afvragen. Daarmee vergroot je het begrip van de tekst. Alleen, maar ik heb wel eens ouders gehad die zeiden, ja, maar nee, een hele dag werken ben ik gewoon moe, pak ik mijn boek, ik lees mijn pagina's, ik doe de gordijnen dicht en slapen, want dan heb ik tijd nodig voor mezelf.
heb ik ook. Dus je hoeft echt niet er altijd een half uur van te maken en 1000 vragen te stellen. Maar het is wel belangrijk dat je laat zien dat jij je soms dingen afvraagt terwijl je aan het lezen bent. Zo laat je eigenlijk aan je kind zien dat je kind dat ook kan doen. Dat hij zich ook dingen kan afvragen. Een van de belangrijke dingen van je dingen afvragen is dat je ook de betekenis van moeilijke woorden probeert te achterhalen. En niet wat ik net al zei, nou ja, als ik een moeilijk woord tegenkom, dan sla ik dat maar over of ik maak er een makkelijk woord van. Nee, je mag benoemen, hé, dat vind ik een moeilijk woord. Wat zou dat betekenen? Laten we eens verder lezen, misschien komen we er wel achter. Dus dat je laat zien dat je een woord moeilijk vindt en dat je gaat er proberen achter te komen wat dat woord betekent. En als vierde strategie vind ik het heel belangrijk dat je alvast met voorlezen probeert een beetje te samenvatten aan het einde van het verhaal. Dat je de hoofdzaken van de bijzaken probeert te scheiden. Dat is één van de vaardigheden die kinderen op de lagere school, in de hogere klassen en op de middelbare school heel goed moeten kunnen. Het is zelfs een onderdeel van je eindexamen. Hoofdzaken van bijzaken kunnen onderscheiden. Dus hoe leuk is het om aan het einde van een verhaal te vertellen. Nou, laten we nou eens samen te bespreken. Laten we nou eens in een paar woorden proberen samen te vatten wat we vandaag gelezen hebben. Dat is natuurlijk een vaardigheid die pas aan bod komt als je boeken voorleest voor kinderen die wat ouder zijn. Maar ook al bij de kleuters kun je samen aan het einde een korte samenvatting geven over wat je hebt gelezen. Wat was het probleem? Nou, de uil was zijn moeder kwijt. Wat is ze toen gaan doen? Nou, ze is gaan zoeken. Ze is allemaal dieren gaan vragen of je moeder was. Nou, weet je nog? En zo is er achtergekomen waar haar moeder was. Dat is eigenlijk voor de allerkleinste heb je dan toch samen. We gaan verder met een stukje voorlezen. Tijdens het verhaaltje over het interactief voorlezen heb ik jullie verteld over verschillende strategieën die je tijdens het voorlezen kunt doen. Ik wilde jullie een stukje voorlezen uit een boek voor wat jongere kinderen. Het is een boek van Nancy. Nancy's boeken zijn geschreven helemaal tweetalig. Eerst het stuk in Papiamento en daarna in het Nederlands. Je kunt het zo om de beurt voorlezen. Je kunt ervoor kiezen om het helemaal op Papiamento te doen of helemaal in het Nederlands. Wat ik wel leuk vind is om het echt helemaal te combineren. Dus sommige stukjes in Papiamento, sommige stukjes in het Nederlands. En ik ga proberen wat strategieën voor te doen bij het voorlezen. Het verhaaltje heet Nancy t'aiuta Chatiger Piki Awakati. Chatiger tapatin bonita hofi. Yindi palo di awakati. Hofi, mi sa che un hofi un terreno grande con palo di verdura, palo di frutta. Anto Nancy ti hofi, yindi palo awakati. Tur dia et a piki un candidat. Ponen aan de makutu, per bai bende na marsje. Hij eet ze niet allemaal op. Hij gaat ze ook verkopen, te karaseng. Op een dag, toen hij weer een mand, makutu, met avocado's aan het vullen was, kwam er een kind van Nancy bij hem langs. Buon tardi, chai tiger. Buon tardi, Nancy poposue. Kom bij papa, kom mama. Turta abondanti. Vader stuurt mij om u wat vuur te vragen. Eta pidi candela. Candela? Pakiko. Pakiko, papa, mister Candela. Waarom heeft hij vuur nodig? Sigur miu, ik zal zo dadelijk voor je pakken. Intussen mag jij deze mooie avocado opeten. Mita pai quei avocado papo ato. Ora ma pai abo por come e bonito avocati aki. De tijger gaat het vuur halen en Poposue genoot van zijn avocado. Hij vond het heerlijk, hij genoot ervan. Ella saborea su avocati. Maar hij at niet alles op. Ella guarda un pedaço di sua lenga. E se mi dai un hobby strano, die kom en guarda un pedaço di sua lenga. Gaat hij het later opeten of gaat hij het aan iemand geven? Zo zie je dat ik eigenlijk beide talen door elkaar heen gebruik. Ik probeer moeilijke woorden uit te leggen. Hobby, ik vraag mezelf af wat een hobby is en ik leg het uit. En bijvoorbeeld een woord als ergens van genieten, probeer ik uit te leggen. Hij vindt het heerlijk. En ik vraag mezelf dingen af. Waarom heeft hij vuur nodig? Hij gaat avocado's verkopen op de markt. Hij verdient geld. Dus zo probeer ik de strategie te laten zien waarin je eigenlijk beter begrip van de tekst kunt krijgen door je bepaalde vragen te stellen.
Nou, het tweede stukje wat ik wil laten zien met interactief voorlezen is voor wat oudere kinderen uit een boek van Johnny en Gerald op vakantie. Kinderen van een jaar of 10, 11, 12. Het is ook in het Nederlands en Papiaments geschreven. En ik wil daar ook de strategieën aan jullie voordoen. Het gaat over Johnny en Gerald. Ze zijn op vakantie op Curaçao en ze zijn bij Fort Bakenburg op de Caraccasbaai. Johnny gaf hem een por. Kom op, ik wil naar boven. Of durf je niet verder? Dat liet Gerald niet op zich zitten. Zo vlug als hij durfde, klom hij verder de trap op. Niet op zich laten zitten. Ze gaan niet op elkaar zitten daar. Nee, niet op zich laten zitten is een uitdrukking. Hij laat zich niet kennen. Hij zal wel even laten zien dat hij wel durft. Kijk maar, hij klimt verder de trap op. Daar draaide hij zich om. Met een brede grijns keek hij naar zijn neef, die hem langzaam op handen en voeten volgde. Met een grijns. Een grijns is een soort lach, maar ze zijn elkaar aan het plagen, aan het uitdagen. Een grijns is een beetje gemeenig, een beetje ha. Dat is een grijns. Gerald had geen geduld om op Johnny te wachten. Er was zoveel te zien. Op het fort stonden 5 zware kanonnen. Kanonnen ken ik, die hadden ze vroeger. Hè? Op meerdere plekken op Curaçao heb je kanonnen. En op Otrobanda staan ook kanonnen bij Driftfort. Kijk maar, hier is een plaatje van een kanon. Ze lagen op houten rolpaarden. Dat zijn geen echte paarden, toch? Nee, het zijn de standaards dat je zo kunt verplaatsen. Hun lopen waren naar de zee gericht. Wat een gekke zin, hun lopen. Dat heeft niks te maken met lopen, maar dit is de loop van de kanon. Kijk maar, hier komt de kogel door naar buiten. Ze hadden die kanonnen natuurlijk nodig om het eiland te verdedigen. Daarom stonden ze op een fort. Uit die loop kwam die kogel. En daarom waren ze naar de zee gericht. In zijn gedachten zag Gerald vlak bij de kust een groot zeilschip met 3 masten. De zeilen stonden bol van de wind. Hij hoorde de kanonnen bulderen en zag rookwolkjes uit het schip komen. Dus in gedachten ziet hij het gevecht tussen de schepen, de piraten van vroeger, die het eiland wilden gaan veroveren. En met de kanonnen verdedigden wij het eiland. De kogels kwamen uit het lopen. Nou, zo zie je dat ik in het hele kleine stukje tekst wat vragen heb gesteld aan mezelf. En ik heb ook wat woorden uitgelegd.